schrijnende verhalen. Wat hebben mensen allemaal doorstaan in de oorlog? Er zijn steeds minder mensen die erover kunnen vertellen. Gelukkig duiken er nog altijd nieuwe bronnen op, zoals brieven en dagboeken. Zo is er het heel korte afscheidsbriefje van de 43-jarige verzetsman Ierde Intema uit Hemmelum, dat hij kort voordat hij gefusilleerd werd op 17 maart 1945 had geschreven en wist te smokkelen naar zijn vrouw. En het briefje is als volgt. Bij mij is alles buitengewoon best. Hard moed, het gaat best. Ons schip. Is erg moeilijk te beantwoorden. Hoe ver kunnen mensen gaan in hun onverdraagzaamheid, in hun haat, met discriminatie, in hun geweld en in hun sadistisch moorden? Die vraag is wel te beantwoorden, namelijk heel ver kunnen mensen gaan. Maar waarom?